Nee, maar lieve mensen, op vandaag zijn er geen criminelen meer. Hè. Niet? Nee. Een crimineel noemen ze op vandaag een verward persoon. Een verward persoon, joh. Kijk maar eens even nog, dames, naar een eigen mens, dan weet je ongeveer wat ik bedoel. Nee, maar in Remunja, daar was een kerel, die was door de route in aan het gooien van een kantoorgebouw. Hè. De een naar de ander snuivelje. Hè. Ik zeg, hoe bent die in godsnaam mee bezig? Ik zal ze leren, zei er, die lelijke, smerige bloodzugers van die belastingdienst. Ik zeg, ho. Die zitten hier niet meer. De mensen niet, zei er. Nee, dat was echt een verward persoon. En zo'n mensen moesten helpen. Hè. Ik zeg, ze zitten nu in Heerlen, Kloosterweg 22. Heb ik hem net afgezet. Ik zeg, ga ik maar weer. Nee, maar over verward persoon gesproken. Hè. Een collega van mij, die moest voor een polyklinische ingreep naar het ziekenhuis. Zo'n vrijgezel nog nooit het ziekenhuis van binnen gezien. Moest er ook nog een nacht doorblijven. Ik zoek hem op, ik zeg, wie is? Slecht. Ik zeg, heb ze gaat gegeten? Nee. Ik zeg, heb ze gaat gedronken? Nee, zei er, wie wil ik? Die hangen me geen leeg fles aan bed. Ik zeg, dus ik heb niks gedronken. Jawel, zei er, ik heb van Ermoe en niet van de buurman gedronken. Ze zat nog half vol appelsap. Pisselauw. Lief mensen, de politie is jouw beste vriend. We hadden een kwartje. Beste vriend, ik weet zelf ook wel beter. Als ik thuis kom met mijn uniform, wil zelfs een hond nog niks met mij te maken hebben. Beste vriend. En volgens mijn collega's zit ik in de herfst van mijn carrière. Met andere woorden, ze zijn die kotsmug. En dat is geheel wederzijds. Ik ken alleen nog met collega Heidi door een deur. Ja, als het niet te gelijk is. Heidi is nogal van het formaatje Forza. Nee, want die zat eerst bij de politie te paard. Maar dat paard moet dat niet meer. Maar Heidi is een toppertje, nou, biedt zich vast in alles wat men van de McDrive afkomt. En die komt hier uit het park staan, maar die zei altijd, zit je in de pratsch, bel deze patch. En ze noemen mij een ooienblauwe, joh. Want, lief mensen, een politieagent op leeftijd is nutteloos. Wie denkt dat mijn vrouw niet zei, als agent is ze juist wie in bed. Veel waarschuwen, geen actie. Nou, maar vroeger deden we toen nog van die spannende politiespelletjes. Hè. Maar dan werd ze ooier, vergeetachtig. Ik ga pas de vrouw in de boeien op bed liggen. Ik schravel zo poedelnaakt dat nachtkastje op. Zet me die politiepad op. Telefoon. De overburen. Doet of die lam moet of die gordijnen dicht. In 1974 ben ik begonnen. Politieschool Heerlen. Ja. Ja, als man die wou eigenlijk dat ik het klooster in ging. Niks ervan, zei het pap. Ik iets beter met de knuppel gaan zwaaien dan dat ze eraan zitten. Ja, en waarom wil ze politieagent leren? Nou, ik ben vroeger op een middelbare school nogal veel gepest. Echt veel gepest. Door de leraar. Vervelend je vent. Jij moet kastelein worden. Kun je de hele dag al horen. Zeg, joh, dan zo'n wiekser als tegen aan het buffet hebben zitten. En jaren later dan zagen we hem rijden. Jaren later dan zagen we... Ik zet hem stil. Ik zeg, dat gaat die geld kosten. Mag ik vragen waarom? Ik zeg, ja, die maakt zich niet stilstaan. Kastelein. Nee, maar door die politie-series op de televisie heb je ook een totaal fout beeld van ons gekregen. Flikken Maastricht is nep
Fiek. Opgenomen in Maastricht. En wat zou je zien? Iedereen is aan het werk. Maastricht. Kan niet. En ze lossen alles op, hè. En een uurtje is opgelost. En een aflevering. Kan niet. Hebben Heidi en ik de Nescafé nog niet eens opgelost. Flikken Maastricht. Nee, de realiteit is de zoveelste burenruzie door in dat witte vrouwenveldje. Steeds ze door weer. Volgens de buren heeft u ze uitgemaakt voor een lelijk, dik, asociaal stel met een stinkende hond. Klopt dat? Roept Heidi over die schutting. Dat van die hond niet. Jong, dat ging pas echt los, hè. Maar wat hebben wij die Schengen laten rennen, hè? Ja, weer voorop, maar toch. Ach, relletjes. Heidi moest pas in geleden nog dat stroomstootwapen, hè, den teaser inzetten. Hè. Ben je een potloodventer? Vol op den trofeeën. Pijnlijk. En Heidi maar zingen. Gelimwaggeld. Oh, moest de potloodventer op het bureau achter zo'n doorkijkspiegel? Neem eens, herken je hem? Neem eens. Pas toen dat er de box weer liet zakken, zagten ze, ja, dat is er. Oud jurylid van The Voice of Holland. Een 43-jarige alibi. Nee, maar ik haat de Voice of Holland. Ja. Maar ook dat voetballen. Dat voetbal, dat haat ik. We stonden met die hondenbrigade bij Fortuna tegen Feyenoord. Die hooligans die stormen op ons af, maar onze hond gaat er tussenuit. Ster tussen de beinen, daar zat nog voor ons in het busje. Lafaard. Ja, Amsterdamse aardig. Maar ik was vroeger voor de duivel niet bang. Niet? Nee. Midden in de nacht, struipers in het bos. Gevaarlijk. Maar ik ging door moe mensen alleen op af. Sirenen aan. Wieuw, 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 wieuw. Nooit zijn er betrapt. Maar ik heb vroeger ook nog stage gelopen in België, Rijkswacht. Veel gemoedelijker. Dan gingen we voor een alcoholcontrole nog hier samen in het drinken. Jong, dat was echt zo gezellig, moest een auto laten staan. Taxi op patrouille. En nu is de misdaad beter georganiseerd dan de politiemensen. Nee, echt gewoon, want bij een voorlichting op die ooieligere school van Heidi, daar zei zo'n ventje, papa zegt dat alleen sukkels bij de politie gaan. Ik zeg, no. Zeg, wat is jouw vader dan? Crimineel. En mama doet hem helpen. Ik zeg, is die ook crimineel? Nee, advocaat. Lief mensen, het is echt waar. De ooienblauwe is er met kloor. Maar als wij zo'n reine bietje verstaan, is mijn werk pas echt gedaan. Alaaf.